De zinnen kwamen er het meer en meer bij, maar wat waait het van de morgen nog goed. Ja, en dan op naar Joen en vannacht. Ik denk dat wij het droeg houden. Of haast heel droeg. En verder hebben we flinke opklaringen. De temperatuur gaat ik aardig onderuit 10 tot 13 graden. En dan de wind. Nou, die zal matig en vrij krachtig wezen. Die geldt vooral voor het kustgebied. Zie ik het wat meer het westen en het zuidwesten opletten vannacht. En verderop de provincie een matige wind. Dus wordt het al je wat rustiger. Morgen een dag mooi. Een toenemende bewolking. Misschien in de petite maand dit nog even de zinnen. In de midden, in de jontijd, ruim of lichte ruim. Ja, de temperaturen houden net over zandje 18 graden, nog altijd een koele dag. En dan de wind. Die komt morgen uit het westen en het zuidwesten bij, matig en krachtig. En de zoenjes zeggen, en mat er boven de markt toch haast wel zield werken. Nou ja, in het waardgebied, boven deze mannen krijgt 4 van 6. En die moeten dan ik weer wijzen, die wind. We zoeken vooruit. Er komt een tongensitje, maar betekent flink wat ruim, een buiig karakter. Maar de wind wordt minder sterk, matig en vrij krachtig. En de temperatuur op tongensje wordt hoger, 19 graden. Vreed en sneeuw simmen temperaturen van zo'n 21 graden. Maar het waartype is er nog net nevens. Nog altijd een buiig waar, ruim, een protte bewolking. Op sneeuw misschien wel buien met tonger, maar ik wil even wat zinnen. En de wind, nou ja, die gaat het wat rustiger rond van. En hoe het verder uitpakt, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.